oortjes. Zit je er klaar voor? Met nu de ogen en oren open, want hier is de Kinjerkraom. Kinjerkraom, ja dit is de Kinjerkraom. Zing en spring die boete om, we zitten op die boxenboom. Ieder week de Kinjerkraom, vrije blije Kinjerkraom. De Kinjerkraom is voor... Oh no. Jongen, noem ons eens kijken. Wat weer knappe meiden in de studio. Ja, ik bedoel, weg dit, Paulien. Nou, en bedankt. Je zitten hier weer meteen naar die mooie meiden te kijken. Laten we eerst beginnen met een goeiemorgen, jongens en meisjes. Hey, zien we weer. Goedemorgen! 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 Ben je al wakker? Gaas! Tennis! Sjup Sjoop. Hey jongens, bedankt voor het luisteren. Dit is de afsluiter.